Okay. Nobody does it. Ik represent jouw naam was een joh. Je represent eerst naar de visu, je represent voor een light toe. Nee, dat is aan je. Maak op Pieter dus. Af. Ik kan het Pieter doen. Jaren laat die. Hoe je me wil zien, dat is niet best in Israël nu. Ook ze best in die fokken. Als je voelt, ze best in die wetenschap, als je die best in die fokken was, je moet zo wetenschap. Voel zo. Dat is weer killtijd. Zijn ze killtijd. Ja. Ik is al een wat nou kan blaf. Zet allemaal rippers op haas. Fietsen met mij, ik kan jou laat baas. Ik was nog nooit like binnen een ras. Ik heb ook pillen gevat om te ras. Ik heb voor promo zo spullen gekras. Mensen van mij gezien dat ik een tas. En de mensen van mij geweest dat ik een tas. Ik was op een slaap en ik was vertrapt. Als hulle mij zien, vat hulle mijn hand. Goed wat ze lijkt liggen drop het mijn oortje geskokken. Maar al wat ik wil is kak. Als zo'n nieuwe bully dus, moeten die bully dus. Of hij moet gaan spelen in die zand. Hij zei hij voelt safe in de kaap. Maar hij zal nooit kon stippen met kant. Kan jou verniet ook slaap, je body gaat damp en los in het damp. Kayla gaan viral voor een naad en die mensen wat hij wil stamp. Ik word zo mijn eerste geplaat, maar mensen gaan staan aan die kant. Maar zo right, als ik me niet willen is, soms doen ik die voor van mijn broer en die is die liberet. King zo wordplay is te zwak, het geef doen is die literate. Zij zal nooit kan move zoals breezy, al wat zij hommeren het. Ik zie dat zij move zo greasy, zo zal hulle jou. Ja, zo zal hulle jou. Zo zal hulle jou kop in die middel split. Number 1 van die top 3, nou wat ze opvliegen, cause I'm on top of the pyramid. Battle rapper benauwd sy, ek was gebless met naai en die is binnen my spirit in. Oos kyk hoe ze freak gaan naak jou niks aan, asof die in een film is. Nou die is hulle so tas vir my klaar bewys, ek sal nooit echter bly. Het zo nie wat homself een king noem, but hy sy gaan achter my. Sy moet in die cures, en sy dink binnen in die future, sy sy pas vir my. Kan die jaap ek immune is, as ek confused is, ek dink dat hy pas vir my. Kom Rebby van Union aan die consumers, sy moet ophou kak getuig. Die jou kop wat users sal sy soon en wie number 1 in die kapen bly. Ja.